Oh Gott, hier die Haare mal ich. Nicht klar, nicht hier. Volgens mij weet hij al die honden inmiddels dat hij nummer 6 staat. Ja, zijn stem, hè. Zag je hem twijfelen? Ja, zeker weten. Ik heb wel spirit in. Zijn boffertje doet het. Pablo of tussen batterijen. Zag die keer tegen die no, bakker en zo met stalen neuzen. Ja, dat wil dan. Iedere keer net dit. Die had niet meer trippen op. Hij wilde zijn iedere keer puntje afleggen. Hij wilde hem anders inzetten. Van de broer. Ik kan het knopje vinden. Als ik hem op zijn tenen blijf staan, kan hij ook niet weglopen. Wat? Probeer dat wel. Ja, goed van. Ook nog wel. Ik heb er mis van toch? Ja. Ik wil er wat van. Nee! Kijk hem wel eens. Dan ligt ze. Zwaarlossen. Ja. Mag hier, hè? En boven gaat het kroost hebben. Wat? Allemaal leuk om ons. Ik ga wel leuk om te werken. Ik ga het ja, mooi hoor. Je hebt geen batterij uitleggen. Ik ben trots op hem. Voor zijn tweede wedstrijd is leven. Nou, is zo jong nog. Je moet je elleboog op het rekje zetten. Ik bubber een beetje. Ja. Ik ben blij zit achter de rest. Ik heb de shake, jongens. Wie is er hier aan de feuze? Ja, je hebt niet. Daarom wil ik ook deze sport niet meer. Godzo. Dat gaat nu goed. Nou, nog een beetje. Oh, deze gaat op. Oh! Jammer. Jammer. Je hebt te veel gaan. Dat is alleen. Ik denk dat het niet helemaal hier omhoog gaat.
Het is de eerste keer dat hij dit ooit heeft. Hij draaide ze ook volgens mij te veel weg. Dat kan ik straks zien om te filmen. Ik kan hem zo terugzien. Maar dit is zo hoor. Hij doet een confrontatie voor me niet aan, die pak werken niet. Dit is lachen. Hij kan ook een vriendjepolitiek zijn, hè? Hij kan ook een vriendjepolitiek zijn. De honden willen me zo wel vast tegenwoordig. Ik kan hem zo terugzien. Ja, heel voorspelbaar. Goed, we hebben gezien Gerry Overmeer met Pablo. Druk vieren, keurig netjes, je zou kunnen zeggen 3 en 4 neemt hij erg ruim. Half vier weg, zeer goed, snel aanbloffen. De binnenkomst even tegen de pakwerker aan. Voor de rest is de keurige oefening. Met de afwerking mag je iets directer en correcter voet komen. Dan is zeer goed. Vlug verhindering, ga goed naar de mouw toe. Moet je gewoon duidelijk voller en vaster bijten. Dan is goed. De verdediging, ook hier, ik krijg alle kans. Dan is onrustig in de beet. Dan is goed. Rugtransport, ziet er verzorgd uit, is uitmuntend. Komt de overval, nou, gaat goed naar de mouw toe, goed bijten. Mag je iets correcter lossen uit de volle weg. Dan is zeer goed. Ja, dan krijgen we de aanval op de hond. Komt met de juiste snelheid door. Maar op die laatste dreiging van de pakwerker wil ik hem wat overtuigender inzien komen. Mist dan de bal en dan mag je ook nog optimale herstellen. De oefening is zwaar onvoldoende. Verdediging van de hond vanuit de basisfase. Je moet om. Duidelijk voller vast verwijten. Transport ziet er weer keurig uit. De oefening is goed. Eveneens totaal met 83. Goh.